Dames en heren, u kijkt naar het Nationale Horeca Weekjournaal. Waarin deze keer veel aandacht voor de sector toerisme en recreatie. Er is natuurlijk van alles te doen in ons land. Het is een hele belangrijke sector. En we gingen voor u eens wat parkjes. Gastvrijheid, wat betekent dat voor Centerparks? Gastvrijheid voor Centerparks betekent denk ik dat wij ons iedere week opnieuw, iedere midweek, ieder weekend 100% inspannen om iedere keer een wisselende groep aan mensen hier in een korte vakantie het maximaal naar hun zin te maken. Dat betekent we zorgen dat de cottages er perfect bij liggen, dat het zwembad er goed verzorgd is, dat de horeca klaar staat, de winkel klaar staat, dat entertainment in orde is. En iedere week opnieuw is dat de uitdaging om daarin echt een maximale score te behalen. In het kader van 125 jaar gastvrijheid organiseert Koninklijke Horeca Nederland de Nationale Doedag. Wat zijn uw activiteiten? In het kader van die Nationale Doedag hebben wij besloten als Centerparks om hier op de Eemhof voor stichtingen als Eigen Gezicht, Leukemie, HEVAS, Voedselfocus Amersfoort, Link, om al deze mensen een volledig verzorgde midweek aan te bieden. Ze zijn welkom van maandag tot en met vrijdag en sluiten aan op alle activiteiten die hier zijn. Vergt een dergelijke actie dan meer inspanning voor u en uw organisatie? Ja. Ja, daar kan ik volmondig ja op zeggen, maar dat doen we met ongelooflijk veel plezier. En het is ook heel erg leuk om aan onze medewerkers te merken dat als zij weten er komt een eigenlijk niet gangbare groep op ons park, dat zij ook de bereidheid hebben om daar de schouders onder te zetten om het voor deze club tot een werkelijk onvergetelijk verblijf te maken. Heel veel succes met de Nationale Doedag op 5 november. Dankjewel. Nou, Hans, was een mooie dag voor toerisme en recreatie. Het was een leuke dag. Ja, dan moet ik eerlijk zeggen, als ik ergens heen ga, dan ben ik toch erg van wellness. Van de wellness. Ja. Zeer van de wellness. Ja. Maar het wordt wel steeds drukker. Zie ik dat goed? Je ziet het heel goed dat het steeds drukker wordt. Meer druk? Meer druk, ja. Dat komt. We hebben ook daar een hoog drukgebied, maar met een goede bezettingsgraad. Juist in deze tijd, waarin mensen van inspanning en soms ook wat deceptie, de aandelen, wil men toch weer iets terughalen in de vorm van een stukje ontspanning. En waar kan het dan beter? In een wellnessbedrijf. Ja, mensen gaan voor een warme sauna, een mistig Turks bad, koude en warme baden. Even niet alles willen zien, hè? Alles. De waas van het leven. De waas van het leven. Het is dan ook bedoeld als een soort microvakantie. En dat is iets waar Nederlanders toch niet snel afscheid van willen nemen. Nee, maar het komt langzaam in. Maar ik heb ook het gevoel dat er meteen meer eisen op tafel worden gelegd. Ja. De consument komt soms, als het niet goed is, inderdaad op hoge poten aan. Ja. En wat je als ondernemer moet doen, is toch inspelen op die trend waarbij de consument mondiger, kritischer en steeds verwender wordt. Ze zien het ook in het buitenland. En hier in Nederland verwachten ze dan eigenlijk eenzelfde soort graad van service en kwaliteit van het aanbod. Ja. En als je kijkt naar het weerbeeld wat dit betreft, wordt er goed op ingespeeld? Er wordt uitstekend op ingespeeld. Je moet als ondernemer wel bijblijven. Maar nogmaals, zoals we al eerder zeiden, dat geldt voor elke horecaondernemer of in de recreatiesector. Het geldt voor iedereen eigenlijk. Het geldt voor iedereen, maar ook dit is echt een recreatiesector met een hele zonnige toekomst, ook in deze tijden. Hans, dankjewel. En wat jou en mij betreft, tot morgen. Tot morgen. Laatste dag morgen alweer. Laatste dag, ja. Snel. Week zo voorbij. Zo gebeurt het. Ja.